Goedenavond, dames en heren. Van harte welkom bij een nieuwe uitzending van het Alzheimer Café. Vanavond gaan we het hebben over werken en mantelzorg. Wist u dat 1 op de 4 werknemers een mantelzorger is? En dat ongeveer 2 miljoen mensen in Nederland mantelzorgen combineren met hun werk? En dat van die 2 miljoen mensen er 1 miljoen werkgevers zijn die niet weten dat ze in hun bedrijf een mantelzorger hebben. En toch heeft het mantelzorgen combineren met werk heel veel impact. Niet alleen op de werknemer, maar dus ook op de werkgever. Als je moet zorgen voor iemand bij jou in huis, dan kost dat al gauw gemiddeld 47 uur per week. Naast je werk nog. Heel belangrijk dus dat werkgevers en mantelzorgers in dit geval met elkaar in gesprek kunnen gaan en samen kunnen kijken hoe het voor beide goed opgelost kan worden en hoe het voor beide allemaal draagbaar wordt. En daarover ga ik vanavond in gesprek. Mijn naam is Nicole en ik ga vanavond in gesprek met Edwin Keizers. Hoi. Goedenavond Edwin. Goedenavond Nicole. Wil je eerst even wat vertellen over jezelf? Ja, dat lijkt me wel goed. Ik ben dus Edwin Keizers. Ik ben een trotse ondernemer van een familiebedrijf. We zitten in IJsselstein gevestigd. En we bestaan dit jaar 125 jaar. En dat is best wel, daar zijn we trots op. En ook hebben we in de krant gestaan dat wij het predicaat hofleverancier hebben gekregen van de koning zelf. Daar zijn we trots op. Nou. Maar ook hebben we in de krant gestaan dat er 4 jongens 12,5 jaar in dienst waren. 3 van 25. 2 van 40 en 1 van 50 jaar in dienst. Zo. En dan gaan er 2 met pensioen. Maar vandaag, op de media hebben we ook moeten delen, helaas, dat wij afscheid hebben moeten nemen. Sommigen hebben het misschien gezien. Sjaak, een medewerker die 37 jaar bij ons werkt, die heeft vorig jaar te horen gekregen dat hij de enge ziekte met de grote K heeft gekregen, kanker. En die is vorige week gestorven, de vrijdag. En dat hoort er ook bij een familiebedrijf. Dus wij hebben veel mooie momenten, maar we hebben ook pittige momenten. En dat is op dit moment dat wij met Keizers Martens een hele goede collega missen. Ja. Dus dat hoort ook bij een familiebedrijf. Ja. Het is wel mooi hoe jij het bedrijf voorstelt. We hebben ook gezegd, het gaat eigenlijk niet vanavond om het bedrijf, maar om jou als werkgever. Ja. En wat kun je als werkgever doen? Maar jij gaf al aan, maar juist bij een familiebedrijf is het zo belangrijk dat je de werknemers kent en dat we het met elkaar goed hebben. Ja. En dus ook met elkaar goed in overleg zijn. Ja. En vanuit dat oogpunt wil je graag wat vertellen. Graag. Weet jij of jij, ik zei net al, 1 miljoen werkgevers weet het niet eens. Heb jij mantelzorgers in jouw bedrijf? Ja, Weet jij dat? Ik zie dat we 1 op de 4 is mantelzorger eigenlijk. Ja. Hè? En stel dat je dan 40 man in dienst hebt, dan zullen er 10 mantelzorgers zijn. We hebben er 65 in dienst, dus dan zullen we 15 mantelzorgers moeten hebben. Dus ja, we hebben er geen 15, dat ik weet. Maar ik heb wel mantelzorgers in dienst, ja, zeker dat. Ja. En helaas heb ik er ook ervaring mee, ja. Ja. En hoe gaat dat dan? Zijn dat mensen die zichzelf, zeg maar, bij jullie daarmee, zeg maar, bij jou komen of bij hun leidinggevende van, goh Edwin, ik heb moeilijkheden of ik heb het zwaar thuis? Of kunnen jullie daarover in gesprek bij jullie? Ja, je moet het zo zien dat bedrijven met meer dan 10 mensen, in de wet is dat geregeld, dat ze een onafhankelijke externe vertrouwenspersoon moeten hebben. Dat is in de wet daadwerkelijk geregeld. Ook wij hebben dat. En wij hebben daar bijvoorbeeld iemand van de Arbodienst. De Arbodienst is de dienst die voor ons, als mensen ziek zijn, naartoe kunnen. Een vertrouwenspersoon eigenlijk. Dus daar kunnen ze terecht. Maar zelf in het bedrijf ben ik degene, samen met mijn collega, die de P&O-zaken doet. En een familiebedrijf, dat zie je wel vaker, dat is wat korter bij de mensen toe. Hè? Anders heb je heel veel mensen die ergens werken en dan ben je al gauw een nummer. En wij zijn met de 65 mensen, heb ik denk ik toch wel het vermoeden dat ik iedereen ken en de partner ken en de kinderen ken. En hoe kan dat nou eigenlijk? Want als er mensen in dienst komen, dan wil ik ook altijd heel graag weten van, u komt hier werken, u wilt u komen werken, maar wat doet uw partner voor werk? Wat doet uw kinderen voor werk? Of dat er een jonger iemand komt werken. Wat doet je vader, wat doet je moeder? En in zo'n gesprek komen wel dingen naar boven van, oh nee, mijn vader is gestorven. Mijn moeder is gestorven, mijn moeder zit in een rolstoel. Of mijn vader heeft iets anders waar ik rekening mee moet houden. Dat zijn allemaal dingen, als je die vooraf allemaal vraagt en openlijk
eindelijk durft over te spreken, dan kun je een soort paspoort maken. Want je kunt niet van iedereen alles onthouden. Maar als je een soort paspoort hebt van die mensen, dat is die persoon die werkt bij ons, is toen in dienst gekomen, en die partner is gestorven, of die ligt in scheiding en alles. Dat zijn allemaal belangrijke dingen om te weten, wat is er daadwerkelijk van persoon in dienst? Want iedereen heeft zijn eigen verhaal. Ja. Ja, en hoe gaat dat dan? Ik kan me voorstellen als je daar naar vraagt, dat het voor mensen ook wat makkelijker is om te vertellen. Ja. Als je daar niet naar vraagt, dan zou ik ook niet zo snel mijn privéleven zeg maar neergooien. Nee. Heb je de ervaring dat mensen daar makkelijk over praten? Nee, sommige dingen zijn gewoon heel moeilijk om te vertellen en niet leuk om te vertellen. Maar als je een omgeving creëert waar mensen zich prettig bij voelen en dat ze hun verhaal ook daadwerkelijk willen en durven te vertellen, dat heb je zelf ook wel een klein beetje in de hand. Een ondernemer, dat ben je. Een leidinggevende, dat word je eigenlijk. Hè? En dat is heel vaak dat in grotere bedrijven een leidinggevende niet de kennis heeft of de empathisch vermogen om daadwerkelijk te zien als iemand niet lekker in zijn vel zit of niet op durft door te vragen. Gelukkig, dan durf ik wel te zeggen bij ons, durf het wel te signaleren en durf het te bespreken, maar dat komt ook door helaas ervaringen die ik zelf op heb gedaan, op privé. Dus dan zie je het daadwerkelijk. En elk jaar, dat zie je bij heel veel bedrijven, zijn er ontwikkelgesprekken of zijn functioneringsgesprekken, vroeger heette dat is nu een hip woord, ontwikkelgesprekken. Maar als je in een ontwikkelgesprek al begint, hoe is het met je? En hoe loopt het thuis? Ja. En hoe is het nou met je vader? Of hoe is het nou met je moeder? Ja. Of hoe is het met je kinderen? De vorige keer heb je verteld dat er een uitdaging was. Probeer het ook te bespreekbaar te maken, dat mensen het ook durven te vertellen. Ja. En probeer je ook kwetsbaar op te stellen. Dat is heel erg belangrijk. Hey, en dan een algemeen voorbeeld. Je hebt een medewerker in dienst die is behoorlijk belast met mantelzorg. En je ziet dat daar de draagkracht van de medewerker zeg maar onder druk staat. Ja. Wat kan je dan als werkgever doen? Of wat moet je doen? Moet je iets? Je moet vooral signaleren en in gesprek komen met de persoon. En heel vaak zie je ook dat een mantelzorger zegt van thuis of op het werk is het ook een soort afleiding. Maar het is heel vaak dat mensen ook 40 uur moeten werken en dan is het geen afleiding meer, is het gewoon een belasting. Dan kunnen ze het werk wel leuk vinden, maar thuis gaat het werk weer eens hard door. Dus dan gaan we daadwerkelijk in gesprek en dan gaan we kijken wat voor regelingen zijn er om elkaar te helpen erin. Kunnen we misschien een afspraak maken? Is het niet handiger dat je misschien later begint? En dat we gaan kijken naar een kortere werkweek. Of gaan we kijken dat je eerder naar huis kunt. Eigenlijk dat daadwerkelijk de mantelzorg kunt zijn in dat geval. Of we gaan kijken van, is het een kortdurig zorgverlof, een langdurig zorgverlof. Maar dat zijn allemaal regels die we eigenlijk allemaal met z'n allen hebben. Het gaat om de kracht van de ondernemer op dat moment, om te kijken van hoe kunnen we dat voor die persoon het beste oplossen. Ja, en je zegt dat zijn allemaal regels. Liggen die vast, echt die regels? Of heb je daar ook zelf wat in te kiezen of te doen? Nou, er zijn 2 wat hardere regels eigenlijk. Hè? Als er een zorgverlof is dadelijk, dan praten we over kortdurig zorgverlof en langdurig zorgverlof. En dat staat allemaal vastgelegd in de CAO. Collectieve arbeidsovereenkomst is dat. En er zijn wat regels van kortdurig verlof, want ik heb het even cijfers. Ik ben niet zo goed in cijfers, dus heb ik het opgeschreven. Heel goed. Een kortdurig zorgverlof, dat staat in de CAO omschreven, bij ons kleinmetaal eigenlijk, hè, bij onze branche daadwerkelijk. Dan kunnen ze 2 keer het aantal uren. Dus als men 40 uur werkt, dan kunnen ze 2 keer 40 uur, kunnen ze dus 80 uur kortdurig zorgverlof aanvragen. En dan is het met de CAO geregeld, dan gaat er iets met salaris, maar uit het algemeen is dat eigenlijk wel geregeld waar men gebruik van kan maken. Ja. En dat is hetzelfde met langdurig zorgverlof, dan gaat dat 6 keer de 40 uur. En dan kunnen de mensen dan onbetaald verlof vragen, maar dan zit er weer geen salaris aan vast. En dan is het weer aan de werkgever, hoe kunnen we dat samen, want hij moet ook geen financiële druk krijgen. Nee, dan heb je ook weer een andere problemen en zorgen. Hè? Dan krijg je weer andere uitdagingen, ja. Ja. Hey, en je zegt dat ligt vast in de CAO. En van jullie, weet je of dat in alle CAO's is vastgelegd? Of is dat iets wat mensen zelf na zouden moeten of kunnen kijken? Nou, iedereen
zit ergens bij aangesloten en dan kunnen ze altijd navragen. En ze kunnen altijd bij het bedrijf navragen hoe de CAO daar in elkaar zit. Algemeen is er eigenlijk in de wet weinig afgesproken over zorgverlof. Of over mantelzorg. Er is weinig in terug te vinden. Dat is eigenlijk iets wat eigenlijk in opkomst is. De cijfers liegen er niet om. Ja. Dus er moet dadelijk iets komen. Dus er moet dadelijk wat duidelijke afspraken zijn. Er zijn namelijk ook duidelijke afspraken komen als een vader een kind krijgt eigenlijk. Hè, dat ze wat meer verlof kunnen krijgen. Hè. Ze kunnen eigenlijk een jaar lang, kunnen ze 1 dag in de week minder gaan werken eigenlijk. Hè, omdat dat ze meer vader kunnen zijn. Maar stel dat die vader zijn kind in het ziekenhuis komt na een maand en die komt in het ziekenhuis te liggen en hij wil bijvoorbeeld zorgverlof aanvragen, krijgt hij het niet. Want het kind krijgt al zorg in het ziekenhuis. Er zijn allemaal complexe regels die erbij aangesloten zijn, waar je rekening mee moet houden. Dus daarom is het erg belangrijk dat je in het bedrijf waar je werkt met de P&O ook in gesprek gaat. Ga het niet zelf uitzoeken. Vraag aan het bedrijf hoe zit het geregeld allemaal en wat kun je mij daarmee helpen. En dan krijg je meestal van alle ondernemers krijg je ook wel feedback om te regelen. Maar het is ook een klein beetje een eng iets eigenlijk. Hè? Als iemand als mantelzorger gewoon zegt van ik wil eigenlijk minder gaan werken, ik wil thuis blijven, ik wil voor mijn partner zorgen. En als een bedrijf heel goed draait, dan is dat geen probleem. Maar er zijn ook ondernemers die heel hard moeten werken. Die zitten misschien te spartelen in de zee om de hoofd boven water te houden. En als dan 2 mensen daadwerkelijk mantelzorger zijn en er moet een regeling getroffen worden, kan het soms ook wel lastig zijn voor de ondernemer. Ja, dus het is altijd 2 kanten van de medaille bekijken van de werkgever, werknemer. Hoe kunnen we het samen oplossen? Het is eigenlijk een beetje samenspel is het eigenlijk. Ja, een beetje geven en nemen ook misschien. 100%. Ja. Ik had net een vraag en nou schiet hij weer weg. Maar die komt eigenlijk wel weer terug. Best wel veel dingen ook waar je als werkgever dan rekening mee moet houden. Is er dan ook een plek waar je als werkgever bijvoorbeeld terecht kan met vragen? Of moet je dat er maar allemaal uitzoeken aan de hand van de CAO bijvoorbeeld? Nee. Haast elk bedrijf die zit bij een brancheorganisatie. Wij zitten een brancheorganisatie Kleinmetaal, Unete VNI. Dat is een organisatie, dat heet Techniek Nederland op dit moment. En daar kunnen wij als bedrijven allemaal terecht. Dan kunnen we de vragen stellen. Dus meestal zit er bij een bedrijf een brancheorganisatie die eigenlijk overkoepelend het antwoord iedereen collectief geeft. En dat is wel heel erg fijn, want er zijn zoveel regels en die regels veranderen zo snel dat wij wel die mensen nodig hebben om daadwerkelijk de juiste regels te handhaven. Ja, want ik denk ook wel wat jij zegt, het mantelzorgen wordt steeds meer. Hè, de cijfers die geven dat ook aan. En ik verwacht ook wel dat daar ergens een keer meerdere regeltjes voorkomen of meerdere mogelijkheden. Dat hoop ik wel, ja. Dus ook als werkgever zijn, dan moet je daar natuurlijk goed van op de hoogte blijven. Krijg je als werkgever, is er dan ook bijvoorbeeld een manier om een tegemoetkoming te krijgen? Want ik kan me voorstellen dat als jouw werknemer wat vaker ziek is of zo, zijn daar nog regelingen voor, weet je dat? Dan gaan ze in de ziektewet gaan ze dan. Dat is gewoon een algemene regel is dat eigenlijk. Dan gaat dat volgens de normale regel gaat dat. Meestal, een voorbeeld, een medewerker bij ons waarvan de partner ernstig ziek is en die moet mantelzorg verlenen en heeft altijd goed zijn werk gedaan, dan ga ik aan tafel zitten en dan gaan we, hoe kunnen we dat samen oplossen. En dat is geven en nemen. En dan geven we soms iets meer of we krijgen iets meer, maar samen komen we er daadwerkelijk uit. Het is wel belangrijk dat we dan in gesprek zitten, dat hij ook zich prettig voelt erbij. En als je dan op dat moment een paar stapjes extra zet voor die medewerker die zich altijd heeft ingezet, en je geeft hem een veilige omgeving dat hij daadwerkelijk kan zorgen, dan krijg je er altijd iets voor terug. En dat is het geven en nemen, hoe ik het daadwerkelijk zie. Ja, en dat vind ik belangrijk. Helaas, in 2 gevallen, dan is het uitzicht van de mantelzorg er zijn de partners gestorven. En dan stopt het weer. Ik heb zelf geen ervaring met een mantelzorger die langdurig mantelzorger is. Dat heb ik nooit gehad. Helaas zijn de partners daarin gestorven. En dat is ook heel triest. Maar dan stopt het eigenlijk. Maar daarna heb je de rouwverwerking. En dan moet je ook voor de mensen aanwezig zijn. Een begrip tonen dat het daadwerkelijk kan gebeuren. En die mensen willen hun verhaal ook kwijt. Veilige omgeving creëren, noemen ze dat. Ja. Nou, ik hoor dat je daar als werkgever ook wel heel bewust mee bezig bent. Ik hoop dat alle werkgevers dat doen. Ja.
Want ik kan me wel voorstellen, nou heb je een vrij groot bedrijf. Hele kleine bedrijfjes zijn daar natuurlijk wel veel kwetsbaarder in. Daar hadden we het net al even over. Hè, maar als jij 1 of 2 medewerkers in dienst hebt en eentje daarvan wordt thuis zwaar belast en moet gaan mantelzorgen of ziekteverlof opnemen, dat drukt natuurlijk echt heel erg zwaar op je hele onderneming. Heel erg pittig. Ja. Ja, dus in die zin denk ik wat jij zegt, de oproep ook vooral met elkaar in gesprek gaan. Ja. Wat kan en wat kan niet. En je begon ook mooi, werk is ook vaak voor mensen een fijne afleiding, hè? Als ze het daarna hun zin hebben. Weet jij of werknemers een vraagbaakpunt hebben of dat die ergens terecht kunnen bijvoorbeeld? Dat is meestal, ik denk, bedrijven algemeen. Ik ben ondernemer en ik heb heel veel ondernemers om me heen. En als ik een vraag heb, dan durf ik ook aan een andere ondernemer te stellen. Mm-hmm. En waarom zal ik het wiel 2 keer uitvinden als iemand anders het al heeft gedaan? Dus voor de 2e keer. Dus goed. En dan heb je de brancheorganisatie. En dan kunnen we altijd terecht. Dus we kunnen altijd vraag doen. Hoe kunnen we het beste oplossen? Ja. Hoe kunnen we het samen oplossen? De arbo-arts is ook een partij daarvan. Dus we krijgen eigenlijk zat hulp daarin. Ja, en de werknemers? De werknemers ook, daadwerkelijk. Want ik kan me ook wel voorstellen, in niet alle gevallen voelt het veilig voor een werknemer om naar de P&O, degene van personeelszaken te gaan. Dan is bijvoorbeeld een vertrouwenspersoon, iemand bij wie ze in ieder geval hun verhaal kwijt kunnen. En die kan, als het goed is, de weg wijzen naar wat zijn de mogelijkheden en wat kun je nu doen. Ja. Klopt dat? Ja, ik kan alleen spreken van een eigen bedrijf, ons bedrijf. Maar ik kan me voorstellen dat er in een bedrijf een werknemer zijn vraag niet kwijt kan. Dat is de vraag eigenlijk. De vertrouwenspersoon is niet de juiste persoon voor hem. De leidinggevende is niet de juiste persoon voor hem of haar. Dan zal hij verder op zoek moeten gaan. Wie kan hem helpen? Dat is eigenlijk daadwerkelijk de vraag. Ik weet dat er bij verschillende branches ook wel vakbonden zijn waar je bij aan kan sluiten. Maar als je er nooit bij hebt gezeten en je moet er met spoed bij terecht, dan zou ik adviseren om daar werkelijk toch naar de werkgever te stappen. Ja. Om te vragen van hoe gaan we dit samen oplossen. En als je nu uitkomt, dan toch even verder te informeren. Ja. Het is wel een hele lastige kwestie, moet ik zeggen. Dat is lastig. Ja, nou ik weet uit mijn ervaring dat je ook preventief naar de bedrijfsarts kunt. Oké, dus dat kan dankjewel. Ook nog. Ja, naar de bedrijfsarts kun je trouwens de vertrouwenspersoon altijd. Vertrouwenspersoon is vaak intern en extern. Ja. Voel je je daar niet comfortabel bij, dan kan je ook preventief naar de bedrijfsarts. Dus hoef je niet ziek te zijn. Meestal kan dat en die kan je ook een weg wijzen. Top. En uiteindelijk, laten we wel zijn, moet je met elkaar in gesprek. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat het niet voor iedereen meteen heel erg makkelijk voelt, afhankelijk van wat er speelt. Zijn er nog dingen die jij als vanuit jouw ervaring mee zou willen geven aan werknemers of werkgevers als adviezen of als tip? Of? Nou, ik denk dat het hele met de zorg, hè, Nederland heeft het allemaal goed geregeld, maar sommige dingen ook wel wat minder geregeld, zullen we zeggen. Maar ik denk dat wij als tip, als werkgever, werknemers, voor elkaar moeten zorgen, voor elkaar op moeten komen. Want wij moeten het samen toch doen. Hè? Het is niet zo dat wij in de cultuur hebben dat we de werkgevers, en daar moeten we voor werken. En de werkgevers hebben hun in dienst om het werk gedaan te kunnen krijgen. Ik denk dat elke onderneming het beter oogpunt moet echt daadwerkelijk samen doen. En samen de klus klaren en samen er iets moois van maken. Geldt voor mij ook, ik wil ook met plezier naar het werk toe gaan. En dat zeg ik iedereen die bij ons werkt. Kom met plezier naar het werk toe. Ga met plezier naar huis toe. Want dat is daadwerkelijk de kracht, denk ik, van het leven. En voor elkaar zorgen. Ik denk dat dat de enige tip is. Luister naar elkaar. Heb begrip voor elkaar. En probeer samen zonder conflicten alles op te lossen. Want dan kun je heel veel gedoe besparen. En dat vind ik denk ik het belangrijkste. In gesprek blijven. Ja. Nou, dat straal je ook wel helemaal uit, moet ik zeggen. Ik zou bijna solliciteren, maar ik zit in een hele andere branche. Oh jee. Edwin, nou ben je eigenlijk heel duidelijk in wat je als werkgever allemaal kunt doen en ook doet voor jouw medewerkers. Je gaat veel in gesprek. Ja. Maar zo'n medewerker komt natuurlijk na het werk wel thuis en daar wacht alle zorg, wat het dan ook is, op hem. Weet jij of er dingen zijn die jij een werknemer nog mee kunt geven, bijvoorbeeld, die hem in dat stukje kunnen ondersteunen?
Je bedoelt de thuissituatie? Ja, of kun jij daar... Ja, ik neem aan dat jij daar niet zo heel veel in kunt doen. Nee, zeker niet. Maar we zijn hier in het Alzheimer Café. Ik heb net wat mensen gesproken en ik kreeg net een hele goede tip. Er zijn ook mantelzorgmakelaars eigenlijk. Hè? Mensen die het ondersteunen eigenlijk. Zeg ik de benaming zo goed? Ja, zeker. Die doen de thuissituatie bekijken. En wat kunnen ze daarin bieden om de thuissituatie te ontlasten daadwerkelijk. En dat zijn de mensen die het op thuisbasis kunnen doen. Soms gaan we verder als werkgever eigenlijk. We willen de thuissituatie ook meehelpen. Maar je moet ook je grens weten daarin. En we proberen wel altijd mee te helpen, maar je komt dan echt daadwerkelijk wel in een thuissituatie terecht. En dat is uiteindelijk het ook wel. Hè. Het probleem van de medewerker thuis is uiteindelijk ook je eigen probleem op de zaak. En daarom de tip, wat ik ook van een bewoner hier, of van iemand van de bezoekers heb gekregen, om de mensen ook te attenderen dat het ook mantelzorgmakelaars zijn. Goeie tip, want de mantelzorgmakelaar die gaat met de mantelzorger, die is daar voor de mantelzorger. Ja. Wat kunnen we doen? Welke regeltaken liggen er bijvoorbeeld? Hoe kun je zorgen voor een goede draagkracht en draaglast? Ja. Wat kan je daarin doen? Dus het is in ieder geval belangrijk ook voor werkgevers om die tip misschien mee te geven, inderdaad. Ja. Weet je of er bij jullie, of bij andere bedrijven misschien ook, bij collega's onderling, of daar contacten liggen? Want het kan natuurlijk ook zijn dat verschillende mantelzorgers eigenlijk best wel wat aan elkaar kunnen hebben. 100%. Maar dan moet je het wel met elkaar erover kunnen en ook wel durven en willen hebben. Ja. Maar weet je of dat er is? Is dat er bij jullie bijvoorbeeld? Ja, dat gebeurt. De collega's onder elkaar die hebben toch regelmatig contact en die zoeken elkaar ook wel op met dezelfde ervaringen. En dan hebben ze het erover. We maken het algemeen natuurlijk niet delen. Hè. Als we dus een gesprek hebben met iemand, dan kan het er niet met iemand over praten. Daar hebben we dus een afspraak over gemaakt. Maar de mensen zoeken elkaar wel op. En dat is eigenlijk wel belangrijk. En je kunt ook tippen van, loop eens even naar die persoon toe. Want die loopt met hetzelfde probleem. Loop maar eens even langs. En dan geeft het een vertrouwend gevoel eigenlijk. Dan kunnen ze het daadwerkelijk er samen over hebben. Ja. Je kunt het wel coördineren, maar je moet wel geheimhoudingsplicht handhaven. Ja, dat is het lastige. Hè? Want je kan het als werkgever lastig faciliteren. Ja. Alhoewel, misschien zijn daar ook nog wel dingen over te bedenken als je een groot bedrijf hebt om het wat makkelijker te maken voor mensen om elkaar op te zoeken. Misschien is het in een nieuwsbrief bespreekbaar maken. Ja, bijvoorbeeld. Als je een nieuwsbrief hebt, als je echt een heel groot bedrijf hebt, maak een nieuwsbrief. Zet een column erin van mantelzorgers, zodat er mensen mee zitten. Spreek het ook aan van, ben je mantelzorger? Loop eens even bij je vertrouwenspersoon binnen. Ja. Vertel het verhaal eens eigenlijk, want we willen het graag namelijk horen. Als we het niet weten, kunnen we ook niks meer doen. Maak het bespreekbaar. Dat is of een koffieuurtje bijvoorbeeld. Ja. Ga dan en dan kun je daar met elkaar. Nou, de ideeën ontstaan hier. Hè? Zeker. Hey, nog één vraag. Ben ik mantelzorger, heb altijd hartstikke fijn gewerkt bij Keizers Martens en mag genieten van mijn pensioen. Ja. Dan stopt het fijne contact met jou als werkgever. En dan kom ik thuis te zitten. En dan? Hoe gaat het dan vanuit de werkgever? Is het dan, bedankt voor alle fijne jaren en tot ziens? Of kan je daar ook nog iets in meegeven of doen? Ja, de medewerkers die bij ons met pensioen gaan, daar blijven we wel contact houden. Is het met bepaalde feestjes, zijn ze altijd uitgenodigd. Kerstpakket hebben we altijd een contact. Maar het contact wordt wel minder. En dat is een feit. Dus je kunt niet alles bijhouden. Dat is ook de bedoeling eigenlijk van het pensioen. Hè? En dan mag je genieten. Ja. Misschien zijn ze heel blij dat ze van me af zijn. Dus dan komen we weer op de mantelzorgmakelaar. Ik denk dat ze daar terecht moeten als ze daadwerkelijk vragen hebben. En ik denk als ze dan nog altijd terug kunnen pakken naar de fijne werkomgeving, werkgever waar ze hebben gewerkt, dan zullen ze nog altijd willen helpen. Maar het feit is dat als men pensioen gaat, dat het contact wat minder wordt. Ja. En dan zijn toch de regels in Nederland, en als je al langer in een proces zit als mantelzorger, dan weet je denk ik de wegen te bewandelen. En er zijn bijvoorbeeld net als Alzheimer Café, of er zijn heel veel mensen die hier ervaringen hebben, die je allemaal kunt raadplegen van wat moet ik nu doen, kun je mij helpen. Ja. Ik denk dat we allemaal elkaar willen helpen daarin. Ja, maar jullie laten de medewerkers ook niet zomaar in één keer los, zeg maar, om het zo maar te zeggen. Ja. Niet na zoveel jaren lang en hard werken. Nee, zeker niet. Nee. Die mantelzorgmakelaar, dat was een goede tip, hè? Ja. Die ga je volgens mij onthouden en daar ga je wat mee doen. Nou, hartstikke goed. Edwin, ik denk dat wij heel veel dingen besproken hebben. En ik wil jou bedanken voor jouw uitleg, voor je toelichting.
wat ik zei, ik denk dat je in ieder geval, jij een werkgever bent die ook echt wel luistert naar de medewerkers. Ja. Ik hoop dat dat voor zoveel mogelijk werkgevers geldt. En dat die cijfers, dat 1 miljoen werkgevers niet op de hoogte zijn dat ze mantelzorgers in dienst hebben, dat dat heel gauw minder wordt. Ja. Want de kans is natuurlijk groot, daar zei straks nog iemand, de titel van vanavond was werken en mantelzorg. Ja. Maar misschien wordt het in de toekomst wel andersom, mantelzorg en werken. Hè? Als je kijkt naar de cijfers en hoe de zorg oploopt. Ja. Dus ik denk dat we een belangrijk onderwerp hebben aangesneden. En ik hoop dat mensen daar veel van hebben opgestoken. Volgens mij kunnen ze bij jou terecht met vragen, zeker collega-bedrijven, als ze dat willen. Dus ik wil jou bedanken. En dan wil ik aan de kijkers thuis vertellen dat wij volgende maand, is een hele bijzondere maand voor ons. Want op 10 november is het 20 jaar geleden dat het Alzheimer Café Venray werd opgericht. En dat gaan wij natuurlijk vieren. Maar let op, dat doen wij niet in de avond, op de maandagavond, maar dat doen wij op die maandagmiddag, 10 november, van 3 tot 5, hier in de Kemphaan. Jullie zijn allemaal van harte welkom. Het wordt een heel feestelijk en gezellig samen zijn. Naast dat het Alzheimer Café Venray 20 jaar is Venray dementievriendelijk dan 10 jaar. Dus genoeg reden om met z'n allen een feestje te vieren. Deze middag wordt niet opgenomen, dus jullie kunnen hem niet terugkijken. Dus des te meer reden om allemaal hier te komen. En dat geldt dan meteen ook voor de maand daarna. Ga ik meteen vast vertellen, want 8 december hebben wij weer de caféavond. Die is weer op de vertrouwde tijd op maandagavond 8 december. Om 7 uur begint de inloop en om 7:30 starten wij hier. Dan zijn wij hier met elkaar bijeen in een kerstfeest, kerstsfeer, zo moet ik het zeggen. En ook die avond wordt niet uitgezonden. Dus nogmaals de oproep, kom een keer binnen. Het is dan heel laagdrempelig. En jullie zijn in ieder geval van harte welkom, dus we zien jullie graag. Tot zover voor nu de mededelingen. Ik wens jullie allemaal nog een fijne avond, dag, wanneer u dit ook bekijkt. En we zien jullie dus heel graag in november of december hier in het café. Tot dan!